Goedemiddag, mijn naam is Mira B. En ik ga je vandaag wat vragen stellen voor het project wat ik nu moet doen voor de Hogeschool van Amsterdam. Dit interview zal ongeveer 5 minuutjes duren en zal alleen voor schooldoeleinden gebruikt worden. Als eerst, vertel eens iets over jezelf. Ik ben David, ik ben 19 jaar en ik studeer communicatiemanagement aan de HVA. En wat doe je in je vrije tijd? Sporten, werken, chillen met vrienden. Dat is het eigenlijk een beetje. Oké. Nou, als allereerste vraag, hoe ziet jouw eetpatroon eruit? Mijn eetpatroon? Ik heb niet echt een vast eetpatroon. Ik sta meestal op, kopje koffie, bakje kwark en een banaan. Dan ga ik naar school. En daar lunch ik eigenlijk heel verschillend. Het is meer waar ik op dat moment zin in heb. En thuis meestal, ja, groenten met vlees en nog iets erbij. Niet iets heel speciaals. Oké, dus je probeert ongeveer 3 keer per dag te eten of meer? Probeer het wel, maar het wordt meestal wat vaker. Oké. En dat is meer omdat ik dan gewoon honger heb. En dan ga je weer iets slechts eten. Daar bouw ik dan wel van. Ja. Vind je het belangrijk om gezond te eten? Ja, heel belangrijk. Maar ja, waarom? Het is ten eerste gezond. En ik sport veel. En sport heeft gewoon bijna geen zin als je ook slecht eet. Maar het is gewoon wat moeilijker in die wintermaanden. Oké. Je zit veel binnen. Je hebt koud. Dus ga je gewoon wat sneller wat slechts pakken. Ja. Oké, en eet je vaak vlees? Ja, elke dag. Oké, en je zegt dat je veel naar sportschool gaat. Ja. Wat doe je nog meer voor sporten? Joggen buiten. Sportschool en joggen buiten, dat is het eigenlijk. En hoe vaak doe je dat ongeveer? Ik ging eerst 4 keer in de week naar sportschool. Nu is het ongeveer verminderd naar 3 keer. En dan probeer ik 2 keer in de week te joggen daarnaast. Oké. En je zegt dat je dus 3 keer per dag eet. En als je dan wel tussendoortje eet, wat eet je dan? Want je zegt dat het vaak slecht is, maar... Ja, wat even een zakje chips of een chocoladereep, zeg maar wat. Mm-hmm. Maar op school heb je bijvoorbeeld paninis. Dan hou ik die vaak. Maar ja, okay. Het is gewoon niet gezond. En waarom... Als je bezig bent met gezond eten, waarom eet je dan niet gewoon een stukje fruit bijvoorbeeld? Ik vind dat als ik fruit meeneem van huis, dan vind ik het, dan wordt het bruin, zacht. Dan vind ik het gewoon niet lekker meer. En ik vind het ook zo nutteloos om op school een appel te kopen als het ware. Oké, ja, dat kan. En vind je het makkelijk om je ontbijt, lunch of avondeten voor te bereiden thuis? Ben je hier veel mee bezig? In de ochtend is het een bakje magerkoor. Dus dat zit eigenlijk in een kopje koffie. Mm-hmm. Omdat ik gewoon niet meer kan eten in de ochtend, want ik hou gewoon echt niet van ontbijten. Okay. Nou is het wel belangrijk, maar dat doe ik eigenlijk niet echt. En een tijdje geleden, dan had ik ook wel eens maaltijden bereid. Dat doe ik ook wel eens in de zomer, of als ik echt voor aan het sporten ben en gewoon echt alleen maar gezond eet. Dan bereid ik gewoon voor een paar dagen mijn maaltijden. En dat is wel lekker om te doen. Ik vind het niet lekker om elke avond weer opnieuw te koken of elke middag. Oké. Dus je vindt het niet leuk om te doen, of wel? Ja, het is wel leuk op zich. Maar? Het opruimen vind ik niet zo leuk. Dat kan. Ja, dat hoort er een beetje bij natuurlijk. Ja. En ben je daarnaast nog actief op social media kanalen? Ja. Op Instagram, Facebook en op Snapchat. Nou weet ik niet of je dat als een social media kanaal wil zien, Snapchat. Maar daar ben ik wel actief. Oké. En welke ben je het meest actief? Op Instagram. Oké. En volg je hierop ook bloggers? Ja. Wat voor bloggers? Veel sporters. Okay. Die over gezond eten, ja, iets posten. Mm-hmm. Nou is het niet echt, het is wel een blog eigenlijk. En het inspireert je wel om ook iets te maken. En af en toe zie je zo'n gerecht langs gewoon denk je, dat gaan we eens proberen te maken. Mm-hmm. Dan probeer je het. Meestal mislukt het dan. Puur omdat er geen recept bij staat. Oké. Dus dat is dan gewoon wel balen. Dus je vindt het eigenlijk wel. Wat je ervaart zeg maar, met bloggers is dat de recepten er niet duidelijk bij staan? Of? Ja. Oké. Dat is gewoon een minpunt bij de meeste. Nou weet ik niet of dat veel moeite voor ze is. Dat ze dat niet doen. Mm-hmm. Maar dat is wel jammer, ja. Oké. Nou, dan. Heb je verder nog vragen? Nee, niet echt. Wil ik je bedanken voor je tijd en dan wil ik je nogmaals. Op wijze dat het interview alleen gebruikt zal worden voor schooldoeleinden en dat het binnen deze muren blijft. Yes, is goed.